ร้านอาหารติดกระโจมเราถ่าย Je voor aan de rechterkant op onze Sifeer Stimmenberg, er worden die motorische punten gebouwd en op deze rondvlakboten worden hier gemaakt. On your right hand side they make the wooden boats, the punten and also the drukboats they make. Die boot aan de kant is zo'n 200 jaar oud. The boat on your right hand side is 200 years old. โอ้ Я Асфат. Один, организован, викам се на